Nou, wat zegt u ervan? Mensen, goedenavond. Ik ben zo blij dat ik hier samen met het gemengde Zeewolder Chanticoor de provincie Flevoland mag vertegenwoordigen. Mijn eerwaarde collega, commissaris van de koningin Leen Verbeek, was helaas verhinderd. Maar hij zei, Annemarie, jij hebt een beetje Friese roots. Wil jij met deze mensen onze provincie hier op de kaart zetten? Nou, ik zeg, ik ken nog een beetje Fries, dus dat doen we. Nou, zoals u net al hoorde is er heel hard gerepeteerd. Hele provincie Flevoland bijna uitgestorven. De windmolens draaiden maar zoals ze draaien moesten. Er was niemand meer op Flevonijs. Walibi Flevo, alle achtbanen, alles stond stil, want wij moesten naar Duzen. En om deze presentatie op een gepaste wijze te beginnen, wil ik u allemaal vragen om te gaan staan. Want wij willen graag beginnen met het Flevolandse volkslied. Jullie hebben een volkslied, daar zijn de Friesen heel trots op, dat ken ik ook wel. Maar Flevoland heeft ook een volkslied. Dus als ik u mag vragen om te gaan staan. En uiteraard met een hand op het hart. En als dan de meneer van de muziek zo ver is, dan kunnen we wel beginnen. Waar wij steden doen verrijzen op de bodem van de zee. Onder Hollands wolken hemel tellen wij als 12e mee. Een provincie die er wezen mag, jongste stukje Nederland. Waar het fijn is om te wonen, mijn geliefde Flevoland. Waar het fijn is om te wonen, mijn geliefde Flevoland. Opa, kijk, ik vond op zolder een foto van een oude boot. Is dat nog van voor de polder? Van die oude vissersvloot? Jochie, dat is een gelukkie. Ik was dat prentje jaren kwijt. Ik heb nog weer een heel klein stukje van die goede oude tijd. Daar is het water, daar is de haven, waar je altijd horen kon. We gaan aan boord. De voerman laat er nou paarden draven. En aan de horizon lijkt het beloord. Eens ging de zee hier tekeer, maar die tijd komt niet weer. Zuiderzee heet nou IJsselmeer.